Beste mensen, goedemorgen. Ik wil u uitnodigen om met ons het openingslied te zingen. Dat kunt u vinden op bladzijde 746. 746. Wij komen te samen. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij met u allen. U kunt plaatsen. Zusters en broeders in Christus,
In de kersttijd vieren wij dat Christus zich heeft openbaard als Zoon van God. Na de herders, de armen van Gods uitverkoren volk, brengen vandaag ook de wijzen uit de heidenvolken hulde aan de nieuwe koning. Wij sluiten ons bij hen aan en eren hem die zich ook aan ons heeft openbaard. Belijden wij onze zonden, bekeren we ons tot God, de heilige Eucharistie, goed te kunnen vieren. Ik belijd. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven.
Laat ons bidden. God, Hij hebt vandaag aan de volkeren door een ster die in lijden uw enige geboren Zoon openbaart. Wij bidden u, leid ons, die u reeds kennen door het geloof, tot het aanschouwen van uw heerlijkheid. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God, door alle eeuwen der eeuwen. Wij gaan nu samen luisteren naar de lezingen uit de Heilige Schrift. Uit de profeet Jesaja. Sta op en laat het licht u beschijnen, Jeruzalem, want de zon gaat over u op. En de glorie van de Heer begint over u te schijnen. Want zie, duisternis bedekt de aarde, het donker der volkeren. Maar over u gaat de Heer op, en zijn glorie is boven u verschenen. Volkeren komen af op uw licht, koningen op de luister van uw dageraad. Sla je ogen op en zie om u heen. Van overal stromen ze naar u toe. Uw zonen komen van verre. Uw dochters draagt men op de arm. Bij het zien hiervan zult gij met blijdschap worden vervuld. En uw hart zal bonzen en wijd worden van vreugde. Want de schatten der zee gaan over in uw bezit. De rijkdommen der volkeren worden aan u afgedragen. Een zee van kamelen bedekt u, jonge kamelen, van Midjan en Efa. Alle bewoners van Sheba trekken naar u toe. Ze voeren goud en wierook aan en verkondigen luid de roem van de Heer. Woord van de Heer. Als tussenzang zingen we Komt wijze uit het verre oosten. Laus Deo, bladzijde 755. Bladzijde 755. Uit de brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van Efeze. Broeders en zusters, gij hebt vernomen hoe zich de genade Gods heeft verwezenlijkt, die mij met het oog op u is gegeven. Door openbaring is mij de kennis van het geheim medegedeeld, zoals ik het reeds in het kort heb beschreven. Nooit is er onder vroegere geslachten
aan de kinderen der mensen bekendgemaakt, zoals het u nu door de Geest is geopenbaard, aan zijn apostelen en profeten, dat de heidenen in Christus Jezus mede-erfgenamen zijn, medeleden en mededeelgenoten van de belofte, door middel van het evangelie. Woord van de Heer. Halleluja. Wij hebben zijn ster in het oosten gezien en komen de Heer onze hulde brengen. Halleluja. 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 De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer, Jezus Christus, volgens Mattheüs. Toen Jezus te Bethlehem in Juda geboren was, ten tijde van koning Herodes, kwamen er te Jeruzalem wijzen uit het oosten en vroegen: waar is de pasgeboren koning der Joden? Want wij hebben zijn ster in het oosten gezien en zijn gekomen om hem onze hulde te brengen. Toen koning Herodes dit hoorde, werd hij verontrust en heel Jeruzalem met hem. Hij riep alle hoge priesters en schriftgeleerden van het volk bijeen en legde hun de vraag voor waar de Christus moest geboren worden. Zij antwoordden hem: te Bethlehem in Juda. Zo immers staat er geschreven bij de profeet: en gij Bethlehem, landstreek van Juda, gij zijt volstrekt niet de geringste onder de leiders van Juda, want uit u zal een leidsman tevoorschijn treden, die herder zal zijn over mijn volk Israël. Toen ontbood Herodes in het geheim de wijzen en hij vroeg hun nauwkeurig naar de tijd waarop de ster verschenen was. Daarop zond hij hen naar Bethlehem met de opdracht: gaat een zorgvuldig onderzoek instellen naar het kind. En wanneer gij het gevonden hebt, bericht het mij dan, opdat ook ik het hulde kan brengen. Na de koning antwoord te hebben, vertrokken zij. En zie, de ster die zij in het oosten gezien hadden, ging voor hen uit, totdat ze boven de plaats waar het kind zich bevond, stil bleef staan. Op het zien van de ster werden zij vervuld van overgrote vreugde. Zij gingen het huis binnen, zagen er het kind met zijn moeder Maria, en op hun knieën neervallend betuigden zij het hun hulde. Zij haalden hun schatten tevoorschijn en boden het geschenken aan: goud, wierook en mirre. En in droom van hoorswegen waarschuwd niet meer naar Herodes terug te keren, vertrokken zij langs een andere weg naar hun land. Woord van de Heer. So
als je een bijzonder mens ontmoet, dan verandert dat je leven. Je bent niet meer dezelfde. Of beter, juist daardoor word je meer en meer jezelf. Het is precies dat wat gebeurt als een mens God ontmoet. Zusters en broeders in de pasgeborene. Het feest van de openbaring van de Heer is de komst van de wijzen die op zoek zijn naar de pasgeboren koning der Joden. Dit stelt ons ook in staat om na te denken over de alledaagsheid van redding in Christus. Het Oude Testament legt de basis voor wat het Nieuwe Testament definitief onthult in Jezus Christus. God wil de redding van alle mensen. In het Oude Testament zijn er duidelijke aanwijzingen die wijzen op een universele heilswil, vooral in het boek Genesis. Het verbond van Noach omvat de hele mensheid. Het verbond van Abraham belooft zegen voor alle volken. Ook de profeten Jesaja en Jeremia verkondigden dat redding voor iedereen is. De eerste lezing is een prachtig voorbeeld van het heilsplan van God. Jesaja visualiseert een nieuw begin na de ballingschap, want hij zegt: volkeren komen naar uw licht, koningen naar de glans van uw dageraad. Hij zegt verder dat zij zullen komen met geschenken zoals goud en wierook. De wijzen brengen deze geschenken ook mee als het kind Jezus opzoeken. In het Nieuwe Testament is het idee van een alomvattend heilsplan, ondanks dat Jezus ervan overtuigd is dat hij alleen gezonden wordt naar de verloren schapen van het huis van Israël, toont hij nog steeds in zijn krachtige daden en gelijkenissen dat God, de Vader van alle menselijke wezens, bezorgd is over de redding van allen. In zijn brief aan de Efeziërs zegt Paulus dat het mysterie van de genade van God zich niet beperkt tot de Joden, maar door Jezus is openbaard ook aan de niet-Joden en dat zij daardoor mede-erfgenamen zijn. De komst van de wijzen is het begin van de vervulling van de profetieën uit de tijd van de ballingschap dat de naties naar het licht zullen komen. De koningen brengen geschenken mee naar de God van Israël en hiermee erkennen zij dat God ook hun God is. Vallend voor hem op hun knieën bieden de wijzen het kind Jezus goud, wierook en mirre aan als geschenken. Jezus wordt aldus geïdentificeerd als vertegenwoordiger van het ware Israël en van alle volken. Met welke geschenken gaan we naar Jezus? Hebben we Jezus in ons hart gesloten, omdat God via hem naar ons is gekomen? Als je Jezus in je hart hebt gesloten, luister naar hem wat hij heeft te zeggen. Ik ben de zoon van de levende God. Wanneer hij zegt dat u goed bent voor een ander, dan werkt u mee aan de wil van de Vader. Ook als u goed bent voor de mensen aan wie u eigenlijk een hekel hebt. Want dat zou een geweldig geschenk zijn. Dat vraagt de Zoon van God. Amen. Credo in unum Deo.
nu wij vieren dat God zich heeft openbaard aan alle volkeren, vragen wij hem ootmoedig om zijn barmhartigheid. Voor de kerk, verspreid over de hele aarde, dat door haar het licht van Christus in de wereld mag schijnen en alle volken hem huldigen als de Heer. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor de leiders van de volken, dat zij niemand afhouden van de weg die naar Christus leidt. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor hen die vervreemd zijn van het geloof, dat zij Christus weer mogen erkennen als hun Heer en God. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor ons die in Christus geloven, dat wij, geleid door het licht van het geloof, de weg van de volmaaktheid mogen volgen. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Voor de kinderen in onze federatie die het heilig doopsel gaan ontvangen, voor Velis Lemmens en Ravi Weerts, die in Soesteren en Nieuwstad gedoopt worden, dat zij met de hulp van hun ouders en peetouders tot goede christenen mogen opgroeien. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Deze heilige mis wordt bijzonder opgedragen als jaardienst Martin Horselmans, als jaardienst Tij Veugelers, Gert Veugelers Heilen en zoon Harry, voor Clara en Marinus Engelen Domen, voor Ed van Helvert, voor Christine Sebrechts, Tummers en Martien Sebrechts. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Verder voor Frans Stelten en Troeke Stelten van den Berg, Willem Mullenberg, Maria Helena Mullenberg Salden en Bertha Salden, voor Jacques Bakkes, en de intentie van ouders Bakkes en Wilders. Laat ons zingend bidden. Heer onze God, wij bidden u verhoor ons. Almachtige, eeuwige God, geleid door het licht van uw ster, hebben de wijzen als heerstelingen uit de kerk van de heidenen het kind aanbeden als God, gehuldigd als koning en belijden als verlosser. Wij vragen u, doe alle volken Christus het ware licht aanschouwen en hem belijden als hun heiland en Heer, die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Terwijl de gaven naar het altaar worden gebracht, heeft u de gelegenheid uw gaven te overen op de collecteschaal. Eerste weekend van de maand, extra collecte voor de kerk.
bid, broeders en zusters, dat mijn nu over aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Heer, zie in uw goedheid naar de gaven van uw kerk. Niet meer worden goud, wierook en mirre aangeboden, maar hij die hierdoor wordt aangeduid, die zichzelf offert en als voedsel geeft, Jezus Christus, die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer, onze God. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen we danken altijd en overal. Vandaag hebt gij het mysterie van onze redding geopenbaard. Christus, het licht van alle volkeren, toen gij in ons sterfelijk lichaam is verschenen, hebt gij ons allen nieuw gemaakt, door de ongekende glans van zijn onsterfelijkheid. Daarom, met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden we u en zingen u toe, vol vreugde. Eucharistisch gebed kunt u volgen
vanaf bladzijde 264. 264 luistert. Wij bidden u, genadige God, Vader van onze Heer, Jezus Christus, wij smeken u, door hem, die is uw Zoon en onze Heer, dat gij wilt aanvaarden en zegenen deze gaven hier, die wij u aanbieden, dat gij zult heiligen dit brood en deze beker, opdat zij ten goede komen aan heel de kerk, die gij geroepen hebt en uitverkoren overal in deze wereld. Regeer uw kerk, Heer onze God, wees onze herder, breng ons bijeen van eind en ver en geef ons uw vrede. Dat vragen wij u in eenheid met de bisschop van Rome, Paus Franciscus, eenheid met onze bisschop Harry, verenigd ook met allen die oprecht en trouw uw woord bewaren en het geloof belijden van uw apostelen overal deze wereld. Herinner de namen, Heer, van allen die u toebehoren. En van alle mensen die hier voor u staan. Hij kent hun geloof. Gij weet dat ze u willen dienen. In naam van hen die u het overbrengen van hun aanbidding en hun dankbaarheid. In naam van allen smeken we u. Houd hen in leven. Want op u hopen zij. Bevrijd hun hart en maak hen heilig. Gij, eeuwige, waarachtige, levende God. Wij zegenen en aanbidden u, omdat uw veelgeliefde Zoon, die eeuwig in uw heerlijkheid bestaat, mens geworden is als wij. En wij smeken u met Maria, altijd maagd, de moeder van uw Zoon, met de heilige Jozef. Wij zegenen en aanbidden u. Ontvang uit onze handen, Heer, dit brood en deze beker, bekrachtig en voltooi en zegen deze gaven, dat zij voor ons lichaam worden en het bloed van Jezus Christus, je beminde Zoon, die op de avond voor zijn lijden en dood het brood in zijn handen heeft genomen en zijn ogen opgeslagen heeft, naar u God, zijn almachtige Vader, de zegen uitgesproken heeft, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen ze gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u aan alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijft u doen, mij te gedenken. Verkondigen we het mysterie van het geloof. Als wij dan eten van dit brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij de dood des Heeren, totdat hij komt. Daarom gedenken wij, Heer, het lijden en de dood van Jezus Christus, uw Zoon, dat gij verrezen is, dat gij is opgestegen naar de hemel, tot uw dienst geroepen, tot uw volk gemaakt, geven wij u wat gij ons zelf in handen hebt gelegd, dit ongebroken, vlekkeloze lam, dit brood van eeuwig leven en deze beker die onze redding is in eeuwigheid. Keer u niet af, wees ons genadig, zoals gij in genade hebt aanvaard het offer van uw dienaar Abel en dat van Abraham, die onze vader is, het heilig offer
ook van brood en wijn, dat uw priester Melchizedek u heeft gebracht. Zend dan uw engel, machtige God, om deze gaven en gebeden op te dragen naar het altaar van uw heerlijkheid. We bidden u dat wij de gemeenschap vieren van deze tafel en delen in het lichaam van uw Zoon en in zijn bloed. Van u gezegend zullen zijn, vol van genade. Herinner de namen, Heer, van onze broeders en zusters, die ons in de dood zijn voorgegaan, getekend met het geloof. Dat zij en allen die in Christus zijn ontslapen, in vrede mogen rusten en binnengaan in uw land, verlicht en vertroost. Wij zijn van u met al ons kwaad. Op uw barmhartigheid hopen wij. Neem ons op in de gemeenschap van uw heiligen, van uw apostelen en bloedgetuigen, Johannes, Stefanus, Matthias, Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Petrus, Felicitas en Perpetua, Agatha en Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia en van al die anderen die reeds door u verheerlijkt zijn. Behandel ons niet zoals wij verdienen, maar schenk ons vergeving, opdat wij mogen delen in hun geluk. Door Jezus Christus, onze Heer. In hem hebt gij al wat bestaat, geschapen en gezegend. In hem ontvangen wij al uw genade. Hij is ons leven. Door hem, met hem, in hem, zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu, tot in eeuwigheid. Sluiten wij ons aan bij het Paternoster dat nu gezongen wordt. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd: vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid.
De vrede des Heren zij altijd met u. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie dat de lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Wij hebben zijn ster in het oosten gezien en zijn met geschenken gekomen om de Heer onze hulde te brengen.
Laat ons bidden. Heer, blijf ons leiden met uw licht uit de hemel, waar we ook gaan. Verlicht de ogen van ons geloof, om het mysterie te aanschouwen, waaraan wij mochten deelnemen, en geef dat wij het met een oprecht hart ontvangen, door Christus onze Heer. Laus Deo, bladzijde 752. Vanmiddag wil ik deze huiszegenkaarten zegenen voor u. Direct na de zegen mogen jullie deze kaarten mee naar huis nemen. Laat ons bidden. Heer onze God, aan u behoren tijden en eeuwigheid. Hij zijt de oorsprong van al wat geschapen is. Wij wijden u dit jaar toe. Mogen het een jaar van genade zijn. Wees steeds bij ons. Zegen ons leven, onze woning. Geef ons onderlinge liefde. En laat ons eens thuiskomen bij u in de hemel. Dat vragen wij u door Christus onze Heer. Amen. Vragen wij om Godzegen. De Heer zij met u. Zegen u de almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest.
wens u allen zalig nieuwjaar toe.